No way, daar val ik! Op dat moment gaat het licht knipperend aan. Even... Hoe leest een boek zo mooi en levendig mogelijk voor? Leerlingen van 26 basisscholen in het noordoosten van Friesland lieten waasje in de Nijenwarf in Waterswoud zien hoe zij dat aanpakten. Zij stieren namelijk in de regionale finale van de nationale voorleeswedstrijd. Verdeeld uit 2 groepen waren zij beoordeeld door de jury. Nou, het belangrijkste vind ik dat de band de rust bewaart. En dat is best lastig, want het is natuurlijk een heel spannend moment voor die band. Hè. Dus als ze heel rustig toch het publiek bereiken kunnen en in het verhaal loeken, nou ja, dan is het ook genieten. Maar als je nu onmiddellijk niets onderneemt om de uitgeverij te redden, kom ik en neem ik het roer zelf in mijn poten. Begrepen? Begrepen, kleinzoon? Er is een heel spannend stukje uitzocht en er was heel goed de sfeer. Dat vond ik heel mooi om te zien, alsjeblieft. Er is maar één ding erger dan midden in de nacht op school gevangen zitten in een goochelcontainer. En dat is gevangen zitten met Evie Maaswinkel, de computerwizkid en de slimste leerling van de hele school. Nooit alle bandvoorlezen hier wie het tijd om de winnaars te kiezen. In elke groep wie er een top 3. En bij de eerste zei ik ook van jammer dat het afgelopen was. Ook al was ze eerst een beetje zenuwachtig. Die hadden we hopen daar. Echt heel blij. Ik vond het heel leuk om te doen. En ik hier heel veel spanning, maar dat ging eigenlijk uiteindelijk gewoon weer voort. En wat wie het commentaar van de jury? Wat zeiden ze van die voorlezen? Ik weet het net zeker, maar als het goed is dat ik het rustig kon voorlezen en dat ik het heel natuurlijk wie. Ruben, mij op, kom erbij. Gefeliciteerd. Dankjewel. Ze zeiden dat ik heel goed op toon leesde en dat ik veel het publiek met me meebracht in het verhaal. Ze snapte het verhaal ook echt, dus dat vond ik een heel mooi commentaar. Hildau en Ruben binnen nou terug naar de provinciale finale op 11 april op de Gediek. De winnaar van die wedstrijd zal Friesland vertegenwoordigen in de nationale voorleeswedstrijd. Ik vond dit al best wel spannend, dus ik denk dat ik dat nog wel wat spannender ga vinden. Alleen dat komt vast helemaal goed. Hij stuit niet zomaar wild in het rond. Hij valt Dante aan. Hij beukt woest tegen zijn been, grommend als een wolf.